accordeon wie het eerste instrument. Toen weet ik nog zoiets. Hè. Ik kon dus net een accordeon tellen. Ik stond dus jonker mijn vader. En nou, daar kon ik bij de toetsen. Dus dat wie leuk. Ja, zwier ding, zeker voor zo'n famke. Ja, maar dat telde ik dus net. Hè. Ik stond ernaast. Ja. Nooit les van de reg gekregen? Nee, het gaat prima. Sinds 20 maart 2020, bijna 4 jaar, speel ik elke dag nummers en die plaats ik op Facebook. Ja, maar hoor, ze post elke dag zo'n nummer eigenlijk. En zit haast op de 3100. Ja, van media, door haast de primeur. Ja. Dan komt het 3100ste nummer. Ja. En als ik dan thuis ben, dan maak ik het nog even spelen, want ik moet het echt nog opnemen voor Facebook. Maar zo vier, ja, wie ik nog net. Ja, we sturen wat tijd. Maar is het gewoon van u uitsturen? Al die 3100, die had Leidt van de Hoorn vragen. Dat zijn al je verschillende nummers? Ik ben alle jaren verschillende nummers, alle jaren genres. Ik krijg soms muziek van uit Frankrijk. Ik had uit de Dominicaanse Republiek kregen. Verschillende mensen die brengen mij muziek. Dus ik ga zo volgen. Dus ik hoop je oud te worden. Even los van dit solo gebeuren, maar die nummers zijn alle solo, hè? Het is alle jaren solo, alles door elkaar. Maar dan ben ik wel eens mijn orenmuzikant, mijn paard. Ben je daar nog actief mee? Dat is even een punt. We hebben geen optredens. En ja, ze moeten overal bij komen om dan voor niks te repeteren. En er stiert niks 10 uur. Dus op het moment lijkt dat een beetje stil. Ja, maar doe ik eens wel terug op internet. We gaan gewoon terug. Mooi verhaal. Hoe bent u te vinden op Facebook? Ik ben op Facebook te vinden, Lammy Bruins. En dan kun je me gewoon volgen. En op YouTube, want dat is echt nog, YouTube is er nog bij, kom in september, 11 september 23, ben ik te vinden onder Accordeon Lammy.